Als mensen aan het wandelen zijn in de prachtige holle wegen langs mijn fruittuinen en ze vragen wat ben je aan het doen, nou dan maak ik een prachtig verhaaltje met hun. Ik vertel wat ik aan het doen ben en ze vinden het gewoon prachtig om het van de boer zelf te horen. Er wordt veel te weinig fruit en veel te weinig groente gegeten. Ja goed, de mensen die het telen moeten zelf meer promotie maken en het fruit korter bij de klanten brengen. Ik zit zelf in het toeristisch platform van de gemeente Margraten en dat is dus nu inmiddels IJsden-Margraten, de gemeente IJsden-Margraten. Margraten was voorheen de fruitigste gemeente van Nederland. IJsden noemde zich de bloesem van het zuiden. Dus ja, we hebben toch ontzettend veel fruit hier in Zuid-Limburg staan. Onze fruitveiling Zuid-Limburg ligt ook nog in Margraten. Ik zou het prachtig vinden om hier een fruitteelt infocentrum op te starten. Zeker dat 80% van ons fruit gaat naar Noord-Nederland. Die mensen komen hier in de zomer op vakantie. En het zou prachtig zijn dat je die mensen via een fruitteelt infocentrum aandacht kan geven dat het fruit wat ze van de winter kopen, dat ze dat van de zomer hier hebben zien hangen.